De Landsloterijverordening schrijft voor dat de Algemene Rekenkamer de rekening van de Landsloterij moet goedkeuren, alvorens deze aan de Staten ter goedkeuring wordt aangeboden. In dit kader heeft de Rekenkamer de beschikbare jaarrekeningen, zijnde die van de jaren 2010 tot en met 2018, onderzocht. Het resultaat van dit onderzoek dient om de Staten te adviseren over de goedkeuring van deze jaarrekeningen en over de Nationale Loterij. Met dit onderzoek heeft de Rekenkamer het volgende onderzocht. 1. Geven de jaarrekeningen van de Landsloterij over de periode 2010 tot en met 2018 een getrouw beeld van de grootte en de samenstelling van het vermogen en resultaat in overeenstemming met het geselecteerde kader voor financiële verslaggeving? 2. Heeft de Landsloterij zich gehouden aan de bepalingen in de geldende wet en regelgeving, zodat de financiële transacties rechtmatig tot stand zijn gekomen? En 3. Is de instelling financieel gezond om de loterij te kunnen blijven organiseren, zodat de Staten hiermee rekening kunnen houden bij de goedkeuring van de jaarrekeningen? De Rekenkamer is tot de volgende conclusies gekomen. De jaarrekeningen van de jaren 2010 tot en met 2017 geven een getrouw beeld van de eigen vermogen per het einde van deze jaren en van het resultaat over de jaren. Deze jaarrekeningen kunnen door de Staten worden goedgekeurd. De Rekenkamer heeft geen zekerheid omtrent de getrouwe weergave van de eigen vermogen in de jaarrekening 2018. Dit is veroorzaakt doordat de Rekenkamer niet zeker van is dat de Landsloterij haar openstaande schulden uit zegelbelasting en vergunningsrecht uit 18,3 miljoen gulden zonder het inroepen van verjaring kan afboeken. Met betrekking tot de naleving van de geldende wet en regelgeving heeft de Rekenkamer de volgende constateringen. De begrotingen van de jaren 2010 tot en met 2018 zijn niet goedgekeurd door de Staten en niet bij landsbesluit vastgesteld. De laatste bij landsbesluit vastgestelde begroting dateert uit het jaar 2007. Hierdoor kan niet geconcludeerd worden dat er een wettelijke grondslag is voor de kosten die door de Landsloterij over de betrokken jaren zijn gemaakt en van het gevoerde beheer. De aanpassing van de inleggeld per lot die over de periode 2010 tot en met 2018 in rekening is gebracht, is nooit geformaliseerd middels een LBHAM zoals voorgeschreven in de wet. Hierdoor is over deze periode ten onrechte 3,3 miljoen gulden minder aan inleg door de Landsloterij geïnd. En het gebruikte prijzenschema vanaf 28 maart 2014 tot en met 2018 had geen wettelijke basis. Pas achteraf is deze onrechtmatigheid in 2020 rechtgetrokken toen de prijzenschema met terugwerkende kracht bij LBHAM is vastgesteld per 28 maart 2014. Er zijn ook bepaalde wettelijke overtredingen geconstateerd die geen direct effect hebben op de financiële cijfers. Deze betreffen: de jaarrekeningen zijn in strijd met de wettelijke bepaling niet tijdig ingediend bij de Rekenkamer ter goedkeuring. Het waarborgfonds, zoals voorgeschreven in de Landsverordening, is niet voldoende om het prijzenpakket van de bijzondere trekkingen zeker te stellen. En over de jaren waarover de Landsloterij een positief resultaat heeft geboekt, zijn geen uitkeringen gedaan zoals voorgeschreven in de Landsloterijverordening. Bij de jaarrekeningen over de jaren 2010 tot en met 2017 heeft de accountant met een goedkeurende controleverklaring steeds een continuïteitsparagraaf toegevoegd omdat de accountant continuïteitsdreiging onderkende. Door het afboeken van de schuld uit zegelbelasting en vergunningsrecht uit 18,3 miljoen gulden vertoonde de Landsloterij in 2018 weer een positief vermogen. In de verklaring op de jaarrekening 2018 is dan ook geen continuïteitsparagraaf toegevoegd door de accountant.
Omdat deze verbetering van het vermogen van de Landsloterij door een incidentele correctie is veroorzaakt, heeft de Rekenkamer de financiële positie van de Landsloterij beoordeeld. Daarbij is nagegaan of de Landsloterij financieel gezond is en kan blijven. De Rekenkamer concludeert dat 1. De Landsloterij over de periode 2010 tot en met 2018 voldoen heeft aan de liquiditeitsnormen. 2. De solvabiliteitspositie pas in 2018 door de incidentele afboeking van schulden aanvaardbaar werd. 3. De eigen vermogen tot en met het jaar 2017 negatief was en pas in 2018 door de incidentele afboeking van de schulden positief is geworden. Hierdoor is geen zekerheid dat sprake is van een structurele verbetering. 4. De schuld at 1,6 miljoen gulden aan omzetbelasting, ondanks het kortlopende karakter hiervan, niet jaarlijks afneemt. En 5. Het saldo van de schuld aan het land uit boedelscheiding Aruba at 0,6 miljoen gulden, sinds 1996 ongewijzigd is gebleven in de jaarrekeningen. Op basis van haar bevindingen heeft de Rekenkamer de Staten geadviseerd om alvorens een beslissing te nemen over het wel dan niet goedkeuren van de jaarrekening 2018, de minister van Financiën te verzoeken om de Staten in te lichten over de status van het door de Landsloterij ingediende verzoek voor verjaring van de schulden. Ook dient de minister de Staten te informeren waarom vanuit zijn ministerie nooit eerder actie is ondernomen om de openstaande schulden van de Landsloterij te innen. Hierdoor loopt het land het risico om het gehele bedrag van 18,3 miljoen gulden mis te lopen, dan wel een groot deel ervan al heeft misgelopen. De minister dient de Staten ook in te lichten welke acties zijn ministerie zal nemen om de nog uitstaande vorderingen te innen. Met betrekking tot de onrechtmatigheden en het niet naleven van de wettelijke bepalingen dient de minister de Staten in te lichten welke maatregelen genomen zullen worden naar de Landsloterij toe en om hen te dwingen om de onrechtmatigheden voor zover mogelijk weg te werken. Tevens om belangenverstrengeling bij het benoemen van medewerkers van het ministerie tot leden van de Raad van Toezicht en Advies van de Landsloterij te voorkomen. Verder is de Staten geadviseerd om de minister te verzoeken om de volgende acties te ondernemen. De Landsloterijverordening te doen actualiseren zodat een voorstel met de nodige aanpassingen bij de Staten kan worden ingediend. Te garanderen dat de Landsloterij de begroting in het vervolg tijdig aan de minister zal aanbieden. Te bewaken dat de Landsloterij gepaste maatregelen zal nemen om tot een structurele verbetering van de vermogenspositie van de Landsloterij te komen. Een plan van aanpak met concrete actiepunten met de Landsloterij op te stellen om alle aanbevelingen door te voeren. Te garanderen dat de Landsloterij de jaarrekeningen tijdig indient. Te garanderen dat de Landsloterij de bepalingen in de Landsloterijverordening in het vervolg zal naleven. De geconstateerde tekortkomingen en knelpunten aan te pakken en weg te werken. En om de openstaande schulden aan het land door de Landsloterij te doen betalen, zodat de derving aan inkomsten van het land beperkt wordt. Meer informatie over de resultaten van dit onderzoek is te vinden op onze website www.arc.cw.